Wat is het allermooiste ding van de hele wereld, Charlie? Een schoen! Er is iets moois gezien. Heel mijn leven iets moois gezien. Ik zit met een fabriek vol mensen die ik morgenochtend moet ontslaan. Kom en pak mijn hand. Wees welkom in de nacht. Nee! I am so sweet. Nou ja, doe lekker wat je wil. Maar je gaat mij niet ontslaan. In niets, mijn vaders. Maak iets dat wel verkoopt. Een ander product. Lef van de man. Wij zijn uw man. Erper, glitter, glitter, veren. Bola's Kinky Boots. Bouw niet op mij. We gaan laarzen maken. Zing yeah, yeah. Zing yeah, yeah. Dit moet lukken. Dit moet lukken. Dit moet lukken. Kijk eens achter je. Charlie, ik voorzie. En? Yeah.